een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Kinderen van Limburg, wat is samen?
Goed zo. Het bordje wordt gedragen door Isa Kuppens, tambourmeester Pepijn Schuurmans, Lena Joritten draagt het vaandel, Koningspaar Lussen Noordenome, Jonas Servens en Nove Hendricks. En commandant van de vlieger is Jules Balmans. Het is natuurlijk hoop dat ik alle namen van al die kinderen goed neem, want we kregen altijd een opgave van alle kinderen die meedoen, maar vandaag bleek weer dat een heel aantal kinderen helaas niet meedoen. En dan moeten we toch proberen de juiste namen te brengen. Het is vervelend als ik zeg dat Pietje nog met een Messiaantje. Maar ja, daar doen we helaas niks aan. De vlieger, kan u!
Goedemorgen. Zijn naast je niet een beetje een opschepper. Hij had de koning toch niet geschoten. Hij heeft de vogel niet afgeschoten. Ja, ja. Dus, mag ik eens zeggen, Timo, een beetje een opschepper, hè? Zo hoort het, hè. De vrouwelijk altijd keurig aan de rechterzijde als koning, dan heb je hem afgeschoten. Het ziet er overigens prima mooi uit. We gaan wel lekker door de tent, hè? Zeker. Heitse, Heitse, Heitse.